Boete, Paul Kroes iets verlaagd. Op Aruba is de ex-minister van Sociale Zaken, Jeugd en Arbeid, Paul Kroes, die sinds februari vorig jaar vastzit. Die is opnieuw naar de rechter gegaan. Hij zit daadwerkelijk vast. Hij is veroordeeld tot 3 jaar cel wegens sjoemelen met werkvergunningen in zijn periode als minister tussen 2013 en 2017. Hij was in eerste instantie tot 4 jaar veroordeeld, maar in hoger beroep werd dat veranderd in 3 jaar. Niettemin moet hij ook nog veel geld terugbetalen. Het gaat namelijk om een bedrag van 183.000 gulden, wat van hem moet worden afgenomen. Daarvoor is hij ook naar de rechter gestapt en die heeft gisteren het bedrag iets verlaagd. Dus hij moet nu nog 163.000 gulden betalen, omdat hij zichzelf heeft verrijkt met het verkopen van werkvergunningen. De beelden van Paul Kroes en de gang naar de rechter zijn afkomstig van 24 Ora.